Ground control. Meisje van botten en pezen praat een wereld aan elkaar. Van 's avonds, drop en chocola. De rijst voor straks bewaren. Dagelijks een handje noten voor het slapen. En alleen geen kaas vanwege mogelijke huidproblemen. Heeft het over parasieten, vitamine B, genetisch aangejaagde schommelingen in haar percentages vet op water. De honger heeft het laatste vlees van haar skelet gegeten en nu lukt het niet meer om haar vast te pakken zonder haar te breken. Onze enveloppen met de stokken, potten pindakaas en preken neemt ze met een glimlach in ontvangst en spoelt ze daarna ongeopend door haar lievelings-wc. Meisje van botten en pezen zweeft bij ons vandaan. En wij, gebonden door de zwaartekracht, kunnen alleen nog van beneden naar haar roepen. Dat ze haar verloren ballast altijd terug omhoog mag hijsen. Dat het nooit te laat is om het hongeren te staken. Een buik te kweken om moed in te verzamelen. Een vrouw van gewicht te worden. En de wind te laten.